vandaag is het natuurlijk weer een heel lekker weertje geweest vandaag bij Aline hier op de tv. We zijn met weerbericht. Nou, we hebben hele leuke foto's zoals u ziet. Hè? Mooie foto's van allemaal mensen die lekker aan het strand liggen en zo. En nou, vandaag voor het rest van vandaag is het behoorlijk zonneschijn, maar ook toch wel wat regen. Maar vooral ook plaatselijke buien, heel erg sterk plaatselijke buien. En voor de rest, nou een beetje hakel misschien, maar voor de rest komt het allemaal helemaal goed. Ik geef het weer over het algemeen nou, een beetje een 9, hier een beetje een 5 en daarboven een beetje een 6. Dus komt helemaal goed. Het barbecue weer is trouwens een 5,5. Dus... Hey Hansen! Hey jongens. Scheerhoe! En door zijn vrienden of wat? Zeg nou.